Hallo, leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog. We gaan vandaag naar het winkelcentrum in Rijgersbos. Want daar heb ik begrepen dat er een leuke vegan tent is geopend. En ik heb honger, dus ik ga even een kijkje nemen in ons eigen winkelcentrum. Blijf kijken. Nou, we zijn er. Ai, ai, ai. Dus we zijn hier bij de parkeerplaats, bij het winkelcentrum Rijgersbos. Oh, dat is wat ze aan het doen zijn. Oké. En ik zie de afgelopen dagen al te kijken van, hey, luister dan. Wat is die kraan hier aan het doen? Maar ik snap niet wat ze aan het doen zijn. Ze zijn hier het 5G-netwerk aan het uitrollen in ons winkelcentrum. En de kranen die gaan er nu, die gaan nu de lucht in. Dit is die 5G-mast. Kijk, als ik heel eerlijk ben, weet ik niet echt wat mijn mening hierover moet zijn. Want ja, heel veel mensen maken zich zorgen op dat 5G. En je hebt heel veel paniekdenkers die ongegrond zich zorgen maken. Maar ik ben wel een klein beetje iemand die zich laat leiden door kennis, door wetenschap. En heel veel mensen maken zich heel erg zorgen om die 5G-netwerk die hier wordt uitgerold. Maar hebben niet door dat inmiddels in hun huis ook al best wel veel 5G-apparatuur aanwezig is. Dus ja, die zendmasten die zijn natuurlijk nooit fijn. Die zenden op een heel groot vermogen zenden ze uit. Maar in je huis heb je ook al 5G. Dus ja, ik weet het niet. Sommige mensen zijn ontzettend gevoelig voor stralingen. Die hebben sowieso pech. Het is heel wreed, maar die hebben echt gewoon pech. Want die zijn en blijven en hebben gewoon last van die straling. Je kan heel veel dingen doen hoor, ook in huis, om je daarvoor te beschermen. Maar mensen, je hebt al 5G in huis. Tenzij je het hebt uitgeschakeld. Maar misschien heb jij die 5G en de buren hebben 5G. We gaan op zoek naar onze nieuwe vegan spot. En ik ben heel even aan het kijken waar het precies gelokaliseerd is. Ik moet voorbij Bakker Jonge Jans. Voorbij de Kruidvat. Volgens mij zitten ze bij het wooncentrum ernaast. Nou, we gaan even kijken. Hey, daar heb je Find the Creator. Ik zit overigens in mijn studio. Ik wil toch even tussendoor zeggen, terwijl ik dit aan het editen ben. Ik heb een warme boodschap aan het einde van deze video. Dus kijk de video volledig. En wanneer ik straks op het bankje zit en praat over... Ik zou zeggen, blijf gewoon lekker kijken deze hele vlog, ja? Dankjewel, doei. Out of nowhere hebben we in dit winkelcentrum heel wat outlet stores en kringloopwinkels erbij. Nou, ik hoop dat het allemaal wel tijdelijk is, want dat wat er ligt, het assortiment, is niet zo interessant. Maar we zijn op zoek dus naar onze vegan spot. En waarschijnlijk ga ik hier dus de hoek om. We komen nu voorbij Fomar en Asbel en Haar en Afro winkel. Ah! Jemaya's Vegan Corner, ik heb het gevonden. Ik heb het idee dat ze open zijn, dus dat is heel erg fijn. We gaan even binnen kijken. Dit is heel leuk, ik heb inmiddels een heerlijke iced tea in mijn hand. En de zon schijnt heel erg. En een heel leuk gesprek gehad met de ondernemers van Jemaya. Maar al met al, ja, ik ben super trots dat ze hier in de buurt aan het ondernemen zijn. Hun filosofie, hun concept, wie ze zijn als persoon. Maar dit verdient eigenlijk wat meer diepte. Dus ik ga eigenlijk het videootje die ik van plan was te maken, ga ik niet vandaag doen. We gaan de gelegenheid gebruiken, een ander moment, om goed Jemaya's in beeld te brengen. En daar heerlijk over verder te praten op camera. Maar ik ga natuurlijk wel iets naar binnen werken, want ik heb wel mijn lunch al gekocht. Een spicy tempeh. Nou weet je dat ik geen spicy kan verdragen, maar volgens mij moet dit wel lukken. Eet smakelijk naar mezelf. Laten we kijken. Onze tempeh
Ik kan niet eten en praten tegelijkertijd. Ik denk mijn mond valt uit elkaar van pittigheid. Dat is prima, joh. Dit is gewoon... gewoon lekker. Ja, hij is wel lekker. Wauw. Maar ik ga niet de hele dag op camera eten. Ik zou zeggen, jullie kunnen allemaal hier komen lunch komen halen. Of je diner in de avond bij je Maya's. Het is een spangbroodje, een pita broodje, man. Ik heb nu die spicy tempeh. Er komen gelijk duiven om me heen. Ik eet niet samen met jullie. Ja? Laat me een beetje voor jullie gooien. Het is vegan. Eet. Kijk, andere duiven komen ook. Dus af... De hele familie komt. De hele familie. Kijk. Hallo. Die duiven eet ook spicy tempeh. Ja, is al goed. Is al goed. Jullie hebben al gegeten. Wauw. Die duiven komen om me dichterbij. Maar mensen, ten tijde van crisis moet je af en toe gewoon even op een bankje gaan zitten. De overheid heeft gezegd, we mogen gewoon een frisse neus halen. En dat ben ik ook gaan doen in mijn eigen winkelcentrum. Ik ben het niet elders aan het zoeken. En ik heb 200 duiven nu om me heen. Je geeft eentje te eten, de hele familie komt. Anyway. Dus dan kan je gewoon lekker met jezelf zitten. Beetje nadenken. Kijkt op je telefoon. En je eet een lekker broodje. Wat ga ik vanavond eten? Wat ga ik koken? Dat is de vraag. Kleine gangster hier achter me. Met een step. Kinderen hebben echt energie, hè? Hoe komen ze aan zoveel energie? Een spicy tempeh, nou. Hij is spicy, maar. Iedereen die een beetje Indonesisch eet of iets, die kan het wel hebben, hoor. Ken je die uitspraak? Je woorden zijn min samengekruid met zout. Dat is eigenlijk een uitspraak, een van mijn favoriete uitspraken die uit de Bijbel komt. Je woorden zijn minzaam, wil zeggen. Wanneer je spreekt, hoef je niet altijd veel woorden te gebruiken, toch? Soms met weinig woorden kan je een heel groot verhaal vertellen. Gekruid met zout. Kijk, zout kennen we als product wat antibacteriële eigenschappen heeft. Het is goed om dingen te conserveren. Zout werd vroeger gebruikt en nog steeds om bijvoorbeeld vlees te conserveren. Vis te conserveren of bepaalde groentes te conserveren. Zodat het maanden opgeslagen of zelfs jaren opgeslagen kan worden. Zout heeft ook een andere eigenschap. En hoe we het voornamelijk kennen is wat het doet in ons lichaam of bijvoorbeeld in ons voedsel. Zout brengt het eten heel mooi op smaak. Het haalt de smaak, de natuurlijke smaak haalt het naar boven. Is die uitdrukking, uw woorden zijn minzaam gekruid met zout, vind ik altijd mooi om te gebruiken. Dat wanneer je spreekt, dat eigenlijk je spraak op dezelfde manier aangenaam moet zijn zoals voedsel aangenaam wordt gemaakt door zout. Kijk, onze mond kunnen we gebruiken
om mensen op te bouwen of mensen af te breken. Jezelf, want je spreekt ook tot jezelf. Jezelf op te richten of om jezelf de grond in te boren. Hoe spreek je? Hoe spreek jij? Nogmaals, uw woorden zijn minzaam, sumier. Maar als je spreekt, laat het alsof het is gekruid met zout zijn. Heerlijk en aangenaam voor degene die daarna moet luisteren om te horen. Want daar gaat het om. We echoen iets het universum in, maar er zijn ook ontvangers van datgene wat we zeggen. En hoe fijn is het dat wanneer je naar iets luistert, dat het je blij maakt, dat je er gelukkig van wordt, dat het opbouwt. Ja, maar ja, zo zit ik af en toe poëtisch hier op een bankje. Met een broodje van je Maya's en een iced tea. Te praten over dingen die in mijn brein een rol spelen of door mijn hoofd heen gaan. Ik denk dat het ook wel een goed moment is om even de video af te sluiten. Ik heb gezegd wat ik moet zeggen voor vandaag. Ik wil je bedanken voor het kijken uiteraard. Ik ben Find the Creator, ik maak content voor op YouTube. De Surinaamse gemeenschap die steunt mijn kanaal heel erg. Maar uiteindelijk is mijn kanaal voor iedereen die van een goede kwaliteit van leven houdt. en die graag lacht. Je kan me supporten door te abonneren op mijn kanaal. Met het belletje aan. Find the Creator één woord. Ik zie je tot de volgende vlog.